Jeffrey Kuipers, we zijn in jouw bedrijf, de kapsalon die je runt samen met je man, al een paar jaar. Daar komen we straks wel even op, maar eerst eens even terug naar het begin. Je komt uit Schoonoord, Ja. in Drenthe. Ja. Vertel eens iets over je jeugd en hoe je met de muziek in aanraking bent gekomen. Nou, ik ben eigenlijk altijd als kind al aan het zingen geweest en altijd met muziek bezig. En mijn ouders noemen me ook altijd Josje, na Jos Brink, omdat ik altijd met een heel gevolg en grote revue van de trap afkwam. Dus ik ben eigenlijk altijd al daarmee aan de gang geweest. En playbackshowtje, toneel, weet je wel. Dat vond ik gewoon leuk, lekker bezig zijn. En ja, dan zegt men, leuk, moet je meer doen. En ja, zingen was gewoon mijn ding. Dus ja, ik ging niet voetballen of lezen. Of ik was altijd alleen maar zingen. Schoonoord in Drenthe, bij Emmen. Ja. Is dat niet een beetje een lastige hoek om in die entertainmenthoek je geluk te zoeken? Nou ja, ik kan met zekerheid zeggen dat niks in mijn leven me aan is komen waaien. Dus nee, dat heb ik wel overwonnen. Kijk, misschien is het handig als je in Hilversum zit, maar of dat nou echt zo is, weet ik niet. Weet je moet toch een weg gaan in het leven en dit is mijn pad. En ik denk dat het nuchtere Drentse wat in me zit, dat me dat wel goed doet. Heb je daar profijt van in je muzikale leven? Nou, het heeft wel lang geduurd voordat ik een beetje de balans in mezelf vond. Dat ik bij die nuchtere Drenthe kon, zeg maar. Maar nu dat zo is, ja, denk ik wel dat je minder snel in de verleidingen trapt die ook bij het vak horen. Gaan wij vanavond samen proberen de liefde te pakken, kansen te keren. Want wat voor jongen was je daarvoor, voor je die nuchtere Drenthe in jezelf ontdekt had? Oh, hysterisch. Heel druk in mijn hoofd, de hele dag. Ik snapte ook heel weinig van het leven, hoe het in elkaar zat. En alles kwam heel hard binnen. En ik denk als je wat ouder wordt, en dat is bij mij gelukkig ook het geval, dat je dan sowieso wat rustiger wordt. En dat je gewoon meer, gewoon echt wordt zoals je bent. Altijd zingen thuis, druk doen, toneel spelen. Hoe is dat allemaal wat professioneler geworden? Ik ben in 1998 via de muziekschool Koevoorden bij Alice de Donkelaar terechtgekomen. Dat is nu nog steeds mijn manager. Zij heeft mij toen gevraagd of ik met haar een aantal stukken op wilde nemen. En toen zijn we samenwerking aangegaan. En daar is mijn eerste album Jeffrey, wat in 1998 gereleased is daar uit die samenwerking voortgekomen. Ik krijg zo af en toe ineens zo'n vreemd gevoel. Als ik terugdenk aan jou, jij weet precies wat ik bedoel. Jouw handen, zo warm, zo zacht, streelden door mijn haar. Zonder ook maar iets te zeggen, begrepen wij elkaar. Maar wat ik niet had verwacht, gebeurde op een dag. Je zei dat het beter zou zijn als ik je niet meer zag. Wat heb ik jou misdaan, dat je mij hier zo laat staan? Je legde je hand op mijn lippen, zij vraagt niets, ik kan nu beter gaan. Soms hoor ik weer je stem, terwijl je niet meer in mijn armen ligt. Soms hoor ik weer je stem, dan zie ik weer je gezicht. Het is zo vreemd terug te kijken, om jou met een ander te vergelijken. Maar soms hoor ik weer je stem. Ik weet nog steeds niet wat er gebeurd is, we elkaar niet meer konden zien. Maar ik laat het er niet bij zitten. Heb jij andere zorgen misschien? Je moet weten dat ik voor je klaar sta en alles voor je zal doen. Laat alsjeblieft iets van je horen, dan wordt alles weer net als toen. Laat niet langer wachten, het doet me zoveel pijn. Ik neem je dan weer in mijn armen, we zullen altijd samen zijn. Soms
terwijl je niet meer in mijn armen ligt. Soms hoor ik weer je stem, dan zie ik weer je gezicht. Het is zo vreemd terug te kijken, om jou met een ander te vergelijken. Maar soms hoor ik weer je stem. Terwijl je niet meer in mijn armen ligt. Soms hoor ik weer je stem, dan zie ik weer je gezicht. Het is zo vreemd terug te kijken, om jou met een ander te vergelijken. Maar soms hoor ik weer je stem. Terwijl je niet meer in mijn armen ligt. Soms hoor ik weer je stem, dan zie ik weer je gezicht. Het is zo vreemd terug te kijken, om jou met een ander te vergelijken. Maar soms hoor ik weer je stem. 1998, dat was ook echt een periode waarin er echt een gouden toekomst voor jou in het verschiet lag. Een platencontract bij een van de grootste platenmaatschappijen van Nederland. Ja, klopt. Televisie, radio, bladen, noem maar op. Telegraaf, privé, story. Ja, dat was wel heel... alles wat daar nog van over is zo mat met knipsels. Maar ja, weet je, dat ging heel hard. Maar ik geloof niet dat ik toen al klaar was voor het succes. Hoe kijk jij nu terug op die tijd? Leerzaam. Ja, ik heb heel veel gedaan, heel veel gezien, heel veel geleerd. Ik ben eigenlijk overal in Nederland wel geweest. En als ik het over moest doen, zou ik wellicht andere keuzes gemaakt hebben. Maar ik ben wel door de wol geverfd op de bühne. Dus dat komt me gewoon weer van pas bij mijn stralende comeback. Iets in me zei, toen je keek in die ogen van mij, dat je mooi was, open en vrij. En ik dacht, gaan wij vanavond... Stralende toekomst, het leek je allemaal toe te lachen en toch ging het toen verkeerd. Ja. Wat is er gebeurd? Ja, wat is er gebeurd? Weet je, als je alles wil doen en alles wil zien en overal bij wil zijn, zowel op de bühne als in het privéleven en daarnaast toch een drukke zaak voeren, dan pleeg je toch een soort van roofbouw op jezelf. En daardoor neem je beslissingen niet meer zoals je eigenlijk zou moeten doen. Maar doorgaan en eindeloos doorgaan, dan ben je gewoon een keer opgebrand. En dat is gewoon gebeurd. En toen zat je niet lekker meer in je vel? Nee, toen zat ik helemaal niet meer in mijn vel. Het was meer of ik het mezelf op sleeptouw achter mijn rug aan sleurde. Ja, dat was echt wel een kuttijd. En ik denk iedereen die het wel eens mee heeft gemaakt, als je erin zit, dan denk je van hoe kom ik hier in godsnaam weer uit? En als je eruit bent, denk je ik had het voor geen goud willen missen. Dus het is altijd een beetje dubbel. Achteraf blijkt het een goede leerschool geweest te zijn. Ja, ik had het niet willen missen. Nee, absoluut niet. Dat heeft je ook weer mede gevormd tot de man die je nu bent? Ja, weet je, alles wat je doet, daar pak je wat van mee. Als je het goed doet tenminste. En ik heb al heel veel fouten gemaakt, maar ik ben gelukkig moedig genoeg geweest om van elke fout mijn eigen aandeel eruit te filteren. En zo toch nog een beetje groei door te kunnen maken. Ondanks dat de spiraal niet omhoog ging, maar naar beneden. Hoe heb je jezelf daaruit weten te trekken? Uit dat diepe dal? Gewoon doorgaan. Gewoon doorgaan. En ik ben heel gelukkig getrouwd, dat moet ik ook zeggen. Helpt dat? Een stabiel thuisfront? Ja, voor mij wel. Ja, absoluut. Toen ik wakker werd, ging mijn hand als van
zelf opzij. Zoekend naar jouw warmte, die warmte o zo vertrouwd voor mij. Maar jouw plaats was onbeslapen, leeg en kil. Ik hoorde verder niets, het was overal zo stil. Er lag een brief op jouw kussen, ja, die was alleen voor mij bedoeld. Het is zo moeilijk uit te leggen, nee, zo had ik mij nog nooit gevoeld. De woorden die je schreef, zal ik niet zo snel vergeten. Dat jij niet meer gelukkig was, dat heb ik niet geweten. Oh, er is niemand, niemand zoals jij. Er is niemand, toe kom terug bij mij. Nee, er is niemand, niemand zoals jij. Er kan geen ander in jouw schaduw staan. Nee, er is niemand zoals jij. Vertel me alsjeblieft, waar is het tussen ons fout gegaan? Was het mijn schuld? Heb ik jou dan toch iets aangedaan? Misschien komt er een dag dat jij weer voor me staat. Dat je inziet dat het liefde is waar het allemaal om gaat. Oh, er is niemand, niemand zoals jij. Er is niemand, toe kom terug bij mij. Nee, er is niemand, niemand zoals jij. Er kan geen ander in jouw schaduw staan. Nee, er is niemand zoals jij. Niemand, niemand zoals jij. Niemand, niemand zoals jij. Niemand, niemand zoals jij. Niemand, niemand zoals jij. Er is niemand, niemand zoals jij. Er is niemand, toe kom terug bij mij. Nee, er is niemand, niemand zoals jij. Er kan geen ander in jouw schaduw staan. Nee, er is niemand zoals jij. Niemand zoals jij. Er is niemand, toe kom terug bij mij. Nee, er is niemand, niemand zoals jij. Er kan geen ander in jouw schaduw. Heb je dat nodig? Een stabiele bodem, zodat je in de rest van je leven lekker kunt fladderen? Nou, ik heb altijd wel de neiging om de meest instabiele situaties op te zoeken. Dus als er iemand met een deegroller bij de voordeur staat, dat helpt wel, ja, absoluut. Je doet alles samen met je man. Jullie draaien samen een kapsalon. Heeft je man Michael ook in de muzikale kant van je leven een rol? Ik denk dat alles wat wij doen, daar wordt in elk geval uitgebreid over gepraat. En ja, alle keuzes waar we voor komen te staan, ja, die filteren en kijken van wat gaan we daarmee doen. En zijn aandeel zal niet altijd doorslaggevend zijn, daar ben ik wel eigenwijs genoeg voor. En daar geeft hij me ook gelukkig de ruimte voor. Maar ja, en alles wat ik doe heeft hij natuurlijk wel een grote... En dat moet ook wel. Ik bedoel, als ik weg ben of straks als je meer op pad gaat weer, ja, dan moet die thuissituatie gewoon goed zijn. En muzikaal gezien, wat is de rol van Michael in jouw muzikale carrière? Nou, ik denk als je als eerste klankbord fungeert of zegt van, nou ja, weet je, dit vind ik kut of dit vind ik helemaal top. Of, ja, het is voor mij wel belangrijk, want hij weet wat bij me past. En soms heeft hij daar nog een scherpere visie op als ik zelf. Dus het zou dom zijn als ik dat advies in de wind zou slaan.
Ben je sowieso iemand die, als je met nieuwe liedjes bezig bent, aan iedereen om zich heen gaat vragen, wat vind je hiervan, wat moet ik ermee? Nee. Of heb je zelf één duidelijk doel? Ik denk, als je dat gaat doen, het rondfietsen met je repertoire, dan blijft het niet eigen genoeg. Ik denk dat je dicht bij jezelf moet blijven en dat je gewoon moet zorgen dat het bij je past. En ja, dan is een kokervisie van daar wil ik naartoe, kan in dit vak wel heel handig zijn. Maar er komt natuurlijk steeds van alles op je pad wat maar die aandacht van dat doel afhaalt. En ik denk dat het heel belangrijk is dat je gewoon je eigen hart volgt daarin. Ik zag je lachen, ik keek je aan en was meteen verkocht. Dit was waar ik zo vaak van droomde, dit was waar ik al lang naar zocht. Je ziet me lachen, je kijkt me aan, mijn hart gaat sneller slaan. Is dit een teken van amore? Ik kan je blikken niet weerstaan. Heel mijn lijf, dat doet zo raar. Je wil niets van me drinken, wil wat anders, zeg het maar. Echte ware liefde die bestaat, trillend op je benen. Het komt vanuit je tenen. Klopt jouw hart voor dat van mij? Echte ware liefde die bestaat, zie de wereld veranderen. Laat me met je dansen, dansen tot de zon begint te schijnen en een nieuwe dag ontwaakt. Je pakt mijn handen, je trekt me van de bar tegen je aan. Je gaat steeds dichter op me dansen, ik kan jouw lichaam niet weerstaan. Je mooie ogen zijn als een zomernacht zo zwoel en heet. Je zou er bijna in verdrinken, geloof ook dat je dat wel weet. Ik kan jouw blikken niet meer aan. Dit moment moet blijven, dit mag nog meer overgaan. Echte ware liefde die bestaat, trillend op je benen. Het komt vanuit je tenen. Klopt jouw hart voor dat van mij? Echte ware liefde die bestaat, zie je ogen glanzen. Laat me met je dansen, dansen tot de zon begint te schijnen en een nieuwe dag ontwaakt. Oh, fuego del amor, ay, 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 ay. Merengue, salsa, bachata, rumba. Mi amor, echte ware liefde die bestaat, trillend op je benen. Het komt vanuit je tenen. Klopt jouw hart voor dat van mij? Echte ware liefde die bestaat, zie je ogen glanzen. Laat me met je dansen, dansen tot de zon begint te schijnen en een nieuwe dag ontwaakt. Wat is jouw doel, muzikaal gezien? Want we hebben het er net over gehad. Je bent er een paar jaar uit geweest. Ja. Nu zit je er gelukkig weer volop in. Je hebt geleerd uit het verleden. Waar moet het naartoe met de muzikale kant van Jeffrey Cuypers?
Nou, weet je, dat vind ik altijd wel een lastige vraag. Wat voor mij persoonlijk het belangrijkste is dat ik gewoon nu op een punt sta dat mijn leven stabiel genoeg is om een stabiele carrière op te kunnen bouwen. En ja, wat voor mij heel belangrijk, ik kan nog zoveel leren. Als ik als ik kijk naar die soap van Jan Smit en die jongens van Dulles, dan denk ik, god, ik heb nog zoveel wat ik nog doen kan, wat ik nog leren kan. Ik heb nog zoveel mensen waar ik mee werken wil. Dat eigenlijk, ja, die ontwikkeling, daar kijk ik naar uit. Ik ben gulzig om te leren. En uiteindelijk de droom die je vaak hoort van elke artiest, uiteindelijk wil ik in een vol Ahoy staan? Nee, Metropoolorkest. Dat lijkt me echt helemaal te gek. Je hebt al eens een keer zoiets gedaan, hè, met een groot orkest. Met het orkest van Cor Bakker, ja. Dat was wel leuk. Dat was hier in de Tamboer, ook toevallig in Hoogeveen. Theater. Ja, klopt. En toen kwamen we daar binnen en toen zei ik tegen mijn manager, goh, wat een mooi liedje, was mooi aan het spelen. En ik zeg, wat is dit voor nummer? Het bleek dat het mijn eigen nummer was, maar ik had het hele arrangement niet herkend. Vandaag verandert mijn leven, want ik heb een brief geschreven aan jou. Ik vraag je of je wilt komen, ik wil meer dan enkel dromen van jou. Het is bijzonder, de liefde die ik voor je voel. Ik kan niet zonder, en ik zet het nu door en ik ga alleen voor jou. Kijk me diep in mijn ogen, er is geen woord van gelogen. Want jij bent de mooiste, de leukste voor mij. Dan zeg ik jou, kijk me diep in mijn ogen, er is geen woord van gelogen. Ik blijf bij jou heel de nacht, bij sterren en maanlicht, mijn schat. Morgen heb je de nacht van je leven gehad met mij. Met bellen, want ik wil nog iets vertellen aan jou. Ik kan niet langer meer wachten, mijn hoofd zit vol gedachten van jou. Het is bijzonder, de liefde die ik voor je voel. Ik kan niet zonder, en ik zet me nu door en ik ga alleen voor jou. Kijk me diep in mijn ogen, er is geen woord van gelogen. Want jij bent de mooiste, de leukste voor mij. Dan zeg ik jou, kijk me diep in mijn ogen, er is geen woord van gelogen. Ik blijf bij jou heel de nacht, bij sterren en maanlicht, mijn schat. Morgen heb je de nacht van je leven gehad met mij. Kijk me diep in mijn ogen, want de wereld staat stil bij een kus van jou. Kijk me diep in mijn ogen en geloof me als ik zeg ik hou van jou. Kijk me diep in mijn ogen, er is geen woord van gelogen. Want jij bent de mooiste, de leukste voor mij. Dat zeg ik jou. Kijk me diep in mijn ogen, er is geen woord van gelogen. Ik blijf bij jou heel de nacht, bij sterren en maanlicht, mijn schat. Morgen heb je de nacht van je leven gehad met mij. Zijn dat muzikale uitstapjes waar je nu nog wel eens van droomt? Misschien een keer met een groot orkest, met een big band. Je hebt natuurlijk een paar hits gescoord met meer Latin-achtige liedjes, dus je komt heel veel kanten op. Ja, nou, ik hou heel erg van live. Ik heb veel meer met live als met band. Het is natuurlijk commercieel gezien handiger om als tape act het land in te gaan, omdat er gewoon een grote markt voor is. Maar het liefst zou ik gewoon met een big band in een klein theatertje. Het hoeft niet heel massaal, als het intiem is en het gevoel komt goed over. En dat is natuurlijk voor mij het belangrijkste. Ja, met live muziek kun je gewoon het gevoel nog veel dikker aanzetten en veel mooier begeleiden. Dus ja, live met een orkest, dat is natuurlijk mijn grote droom. En dan geen lullig orkestje van 12 man, maar gewoon lekker 24, 36. Gewoon echt een grote, een beetje veren in de reet en het lijkt me wel wat. Het gaat dus allemaal om het gevoel. Ja. Hoe kies jij je liedjes?
Op gevoel. Qua gevoel, ook op gevoel. Op ja. gevoel, weet je, als er iets voorbij komt wat je raakt, dan leg ik het apart, dan ga ik het een paar keer luisteren. Dan doe ik een paar weken niks mee. Als ik het dan weer draai en ik heb hetzelfde gevoel, dan kan ik ermee in de gang gaan. Maar het is ook puur op gevoel. Ik kies wat ik zelf mooi vind. Ik kies niet waarvan ik denk van nou dat is leuk voor mijn publiek. Ik moet iets hebben waar ik mezelf in kwijt kan eigenlijk. Heel onverwacht, van de een op de andere dag. Wat ik voelde toen ik je zag, overdonderd. Wie hebben jou muzikaal gevormd? Wie zijn je heldinnen? Ja, dat zijn er heel veel. Aretha Franklin, Otis Redding, André Hazes, Johnny Jordaan vind ik ook helemaal geweldig. Ja, dat is zo breed. Dat kun je eigenlijk niet makkelijk onder woorden brengen. Ik denk alles waar ook weer gevoel uitkomt, al hoor ik een mooie gypsy viool of weet je, alles wat emotie is, ja, daar val ik gewoon voor. Sentimentele klootzak, zeg maar. En als jij al dat soort namen in de blender gooit, dan komt er een Jeffrey Kuipers sound uit? Daar zijn we wel keihard mee aan het werk en ik denk dat die sound de aankomende jaren heel vet gaat worden. En in welke richting moeten we dat gaan zoeken? Ja, een beetje Memphis, een beetje soulstew, smart soul zeg maar. Ik wil levenslied maken met een soul-achtige onderkant. Ik kon mijn ogen bijna niet geloven bij het lezen van je brief. Ik voelde me vernederd en bedrogen, godgelovig en naïef. Ik hoor nog steeds de woorden die je toen zei. De wereld draait alleen om jou en om mij. En ben je soms vergeten wat je me toen hebt beloofd? Hey, hey, hey. Ben jij vergeten hoe verliefd we waren, liggend in het warme zand? We s'avonds lange wandelingen maakten langs het eindeloze strand. We liepen hand in hand, urenlang. Je hete adem raakte telkens mijn wang. En dat je mij beloofde, ik blijf voor altijd bij jou. Hey, hey, hey. Wat moet ik nou beginnen? Het kwam zo onverwacht. Ik voel me leeg van binnen en ik slaap geen nacht. Ik zit maar wat te staren ergens in een bruin café. De hond loopt je te zoeken, kijk me vragend aan. De afwas heb ik nu al 7 dagen niet gedaan. In gedachten denk ik nog steeds, de tafel wordt 2. Hey, hey, hey. Ja, kon je ogen bijna niet geloven bij het lezen van mijn brief. Ik kon mijn ogen niet geloven. Vernederd en bedrogen, godgelovig en naïef. Ik hoor nog steeds de woorden die je toen zei. De wereld draait alleen om jou en om mij. En ben je soms vergeten wat je me toen hebt beloofd? Hey, hey, hey. Is jij dat vergeten? Wat je me toen hebt beloofd? Ben jij dat vergeten? Je hebt in het verleden ook wel eens Engelstalig geprobeerd. Maar Nederlandstalig is toch wel waar jouw hart ligt? Om zelf uit te brengen wel. Dat heeft natuurlijk ook te maken met als je met Engelstalig product komt, moet je opboksen tegen wat er allemaal vanaf overzees binnenkomt waaien. Nou, dat is gewoon heel moeilijk. En ik vind het Nederlandse publiek gewoon hartstikke leuk. En
ja, weet je, Nederlandstalig, het is gewoon een hele mooie taal. Ik kan me heel makkelijk uitdrukken in het Nederlands. Ik kan gelukkig goed de woorden vinden. En ja, ik zie geen andere reden dan om Engels te gaan zingen. Want je schrijft ook zelf teksten. Ja, dat werkt gewoon lekker. Ik ben echt geen geweldige tekstdichter, maar dat hoeft ook niet voor wat ik doe. Ik ben capabel genoeg om te vertellen wat ik voel. En ja, dat komt over, dus prima, ja. En hoe doe je dat dan? Kruip je gewoon een dag achter YouTube en ga je allemaal liedjes luisteren en denk je, daar ga ik een Nederlandstalige versie van maken? Of zit je ook wel eens op een keyboardje zelf wat te klooien? Hoe gaat dat? Nou, daar heb ik in het verleden wel heel veel gedaan. Ik denk dat ik nu samengewerkt met Martin Sterk en dat we ook wel samen gaan schrijven. Martin snapt heel goed wat ik wil, daar ben ik heel blij om. En dat is wel uiteindelijk het doel. Ik speel echt geen noot, maar in mijn hoofd hoor ik wel van alles, van hoe ik het hebben wil. En ja, dan moet je gewoon iemand vinden die klik heeft, die gewoon exact kan maken wat jij wil. Dus ik sluit niet uit dat we in de toekomst zeker samen gaan schrijven. Ja. Wat zijn nog meer muzikale wensen, muzikale dromen van je? Ja, ik zou wel eens echt iets met een aantal jonge kunstenaars willen doen. Echt jonge mensen die gewoon weinig ervaring hebben, maar wel super creatief zijn. Met allernieuwste ideeën, gewoon een heel gaaf project opzetten met een big band erbij, met DJ's. Dat lijkt me gewoon wel gewoon gaaf. Een crossover tussen levenslied, hip-hop, big band en gewoon met mensen die van de straat komen. Dat lijkt me echt geweldig. Gewoon pure passie in één product. Ik wil die handen elkaar, come on! Ik kom uit bed, ik kijk je aan. Vanaf vandaag is het afgelopen. Je bent alweer laat naar huis gegaan. Om middernacht tegen me aangekropen. Ik wil weer mijn eigen leven. Ik heb zo mijn dromen, daar kom jij ooit eens voor. Ik heb je een kans gegeven. Het is nu voorbij, schat. Je kan je koffers pakken, hoor. Je bent een chicamara. Ik leef mijn leven vanaf vandaag zonder jou. Je bent een chicamara. Ik leef mijn leven vanaf vandaag zonder jou. Die handen. Oh, no, no, no. Ik sluit de deur, ik kijk je na. Zonder gedoe ben je weggelopen. Het voelt wel gek, op eigen benen staan. Maar lange shit, daar kan ik niets voor kopen. Ik wil weer mijn eigen leven. Ik heb zo mijn dromen, daar kwam jij ooit eens in voor. Ik heb je een kans gegeven. Het is nu voorbij, schat. Je kan je koffers pakken, hoor. Je bent een chicamara. Ik leef mijn leven vanaf vandaag zonder jou. Je bent een chicamara. Ik leef mijn leven vanaf vandaag zonder jou. Hey! Die handen. Oh, no, no, no. Oh, no. Ik wil weer mijn eigen leven. Ik heb zo mijn dromen. Daar kom jij ooit eens in voor. Ik heb je een kans gegeven. Het is nu voorbij, schat. Je kan je koffers pakken, hoor. Je bent een chicamara. Ik leef mijn leven vanaf vandaag zonder jou. Je bent een chicamara. Ik leef mijn leven vanaf vandaag. Oh, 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 no, no, no. Pak jij je koffers maar. Ik wil mijn dromen terug. Chicamara. Wij hebben thuis trouwens heel andere testbeelden als hier, hoor. Ja, toch wel, hè? Ja. Ik hou van kleurtjes. Hoe kan maar niet kleurrijk genoeg? Dan vind ik altijd wel inspirerend zelfs. Nou, ik heb een hele mooie knalroze boxershort aan, dus wat dat betreft. Nou, inspiratie is in een verhaal in de diversiteit en waar het op afgebeeld is. Dus jouw boxershort vind ik nog niet echt interessant. We zitten hier in jouw eigen kapperszaak.
de kapperszaak die je runt met je man Michael. Ja. Hoe ben je kapper geworden? Nou, na heel wat omzwervingen van allerlei scholen tot grote ergernis van mijn ouders. Die hebben daar echt wel hun best voor gedaan om er nog wat van te maken, maar dat werd helaas niks. Ik ben uiteindelijk na HAVO, een bloemistenopleiding heb ik ook nog gedaan, vreselijk. Ben ik hier aan het begin van deze weg waar we nu dus zitten, ben ik mijn ega tegengekomen op de kapperschool. Ja, nou, die school interesseerde mij eigenlijk geen lor, maar goed, hij was daar, dus ik moest mijn jaren wel volmaken. En sindsdien zijn we bij elkaar en zo ben ik eigenlijk ook het vak ingerold. Dus je bent noodgedwongen kapper geworden vanwege de liefde. Ja, maar ik ben het onderhand wel heel leuk gaan vinden. Maar in het begin moest ik er echt niks van hebben. Ik ben na mijn diploma zelfs nog een poosje de horeca ingegaan. Heb nog bij een videotheek gewerkt. Allemaal van die baantjes waarvan je denkt van achteraf heel dom. Maar nee, uiteindelijk toch de kapsalon ingerold. En ja, dat vak past ook bij me, weet je. Het is werken met mensen. Het is ook een stukje psychologie. Ik vind mensen vooral heel interessant. Dus dat maakt het werk gewoon heel afwisselend. Ben jij iemand die veel te horen krijgt in de kapperszaak? Complete levensverhalen, ellende? Ja, mensen hebben sowieso wel altijd een beetje de neiging om mij alles te vertellen. Nou, dat neem ik natuurlijk heel graag tot mij. Nee, het is, ja, weet je zit aan mensen. Dus de grens die je normaal hebt van afstand is natuurlijk al weg. Je raakt mensen aan, je zit aan hun hoofd. Dus de neiging om te vertellen is heel groot. En ja, het is soms best lastig om daar integer mee om te gaan. Omdat je natuurlijk ook best wel hele leuke, spannende, nou ja, noem maar op. Je hoort echt van alles. Ze zeggen dat verliefdheid op den duur wel overgaat. En dat het kan veranderen, zomaar in haat. Maar ik ken jou al lang en de verliefdheid blijft ten top. Je bent voor mij een passie, oh, de koe is nog niet op. Ik kan jou niet missen, geen minuut van de dag. Jij brengt altijd vreugde, zaligheid, een lach. En als ik jou zo bemin, heb jij ook altijd zin. Het vuur laat weer op als ik je zie. Brandende harten zullen nooit doven. Doe geen water op het vuur, dat moet je beloven. Dit mag nooit uitgaan, mijn hart zal breken. Jij blijft mijn eeuwige vlam ontsteken. Brandende harten zullen nooit doven. Ik sta in vuur en vlam, het is niet te geloven. Al wat ik voel, voel ik alleen voor jou. Jij blijft de vlam waar ik het meest van hou. Toen ik nog vrijgezel was, vond ik iedereen maar dom. Voor wie verliefd of samen was, liep ik een straatje om. Ik dacht, er komt nooit meer een ware op mijn pad. Sinds ik jou leren kennen, oh, heb ik die tijd gehad. Ik denk nu het moment van de dag alleen aan jou. Ik voel miljoenen vlinders, ben zo trots als een pauw. Maar even voor het slapen gaan, geef ik je nog een kus. Als teken dat ik ons brandend hart nooit blust. Brandende harten zullen nooit doven. Doe geen water op het vuur, dat moet je beloven. Dit mag nooit uitgaan, mijn hart zal breken. Jij blijft mijn eeuwige vlam ontsteken. Brandende harten zullen nooit doven. Ik sta in vuur en vlam, het is niet te geloven. Al wat ik voel, voel ik alleen voor jou. Jij blijft de vlam waar ik het meeste van hou. Brandende harten zullen nooit doven. Doe geen water op het vuur, dat moet je beloven. Dit mag nooit uitgaan, mijn hart zal breken. Jij blijft mijn eeuwige vlam ontsteken. Brandende harten. Dankjewel. Martin Sterke, producer van onder andere Jannes, Henk Wijngaard, Jacques Herp. Waar heb je niet meegewerkt? Wat maakt Jeffrey Cuypers voor jou als producer een interessante zanger? Meerdere dingen eigenlijk. Het is een bijzondere persoon. En ik
ik werk graag met mensen, met echte mensen. En mensen die ook zichzelf kunnen zijn. En Jeffrey is daar een uitstekend voorbeeld van. Die jongen die barst van het karakter. En heeft daarnaast nog een dijk van de stem. Dus het is voor mij ook heel prettig met hem werken. Dus nee, ik werk graag met hem. Een fantastische sound. Ik ben blij met die jongen. Nou Jeffrey, je zit hier in de studio van Martin Sterken, producer. Wat vind je zo fijn aan deze studio? De eerste keer dat ik hier binnenkwam en ik stapte over de drempel, had ik direct het gevoel dat ik hier gewoon lekker mezelf kan zijn. En weet je, Drenthe onder elkaar is gewoon prettig. Je kan zeggen wat je denkt en Martin is gewoon rete muzikaal. Dus dat is wat mij aantrekt in de manier waarop hij zijn werk doet. Hoe werken jullie aan een liedje? Dat verschilt nog enigszins. Maar het mooie van iemand met een uitgesproken karakter is ook dat hij ook een uitgesproken smaak heeft en die dat vaak ook goed aan kan geven. Dus om nou te zeggen dat het voor mij heel moeilijk is om met hem liedjes te maken, nee, dat valt wel mee. Ik hoef alleen maar enigszins, wat ik altijd als mijn werk doe, daarin bijsturen, in adviseren, begeleiden. Maar al samenwerkend, als team zijnde, komen we bij mooie liedjes. Dus dat doen we echt samen met elkaar. Je bent blij met hem? Ja, goeie jongen. Het liedje wat vandaag op programma staat, wat is dat voor liedje? Het is een beetje een soul-achtige uptempo track. Eindelijk een beetje terug naar mijn roots, want ik ben natuurlijk wel echt een soul-kicker. En Martin heeft dat heel mooi gearrangeerd, vind ik. Dus het is eindelijk iets wat echt bij me past. Gezonde spanning op dit moment? Beetje nerveus, ja. Kun je het zien? Van de een op de andere dag. Wat ik voelde toen ik je zag, overdonderd. Iets in me zei, toen je keek in die ogen van mij, dat je mooi was, open en vrij. En ik dacht, proberen liefde te voelen, kansen te keren. Raak me maar aan, ik wil met je dansen. Blijf je na vannacht bij mij. Want na vanavond, niet te geloven, staat heel mijn wereld ondersteboven. Loop ik te dromen van wat gaat komen, dat is hoe de liefde gaat. Te voelen, kansen te keren, raak mij maar aan. Ik wil met je dansen, dat is hoe de liefde gaat. Nu jij hier staat, in mijn stad, bij mij in de straat, kan ik niet geloven dat je bestaat. Het is een wonder. Nu ik weet dat jij naar me smaakt, zal ik rustig, teder en zacht voor je zijn. Gaan wij vanavond samen proberen liefde te voelen, kansen te keren. Raak me maar aan, ik wil met je dansen. Blijf je na vannacht bij mij. Niet te geloven, staat heel mijn wereld ondersteboven. Loop ik te dromen van wat gaat komen, dat is hoe de liefde dan. Een vader zonder kinderen, een verloren man.
die zijn ego laat beminnen waar hij kan. Daar sta je dan, wat moet je dan? Nu jij opnieuw de bodem raakt, wat doe je dan? Zodra je 's middags uit je roes ontwaakt, wat voel je dan? Zo gaat het soms, wanneer je moeilijk sorry zegt. Zo draait het soms, zolang je schuld bij anderen legt. Dan is het raar en sta je in een ogenblik alleen. Zo loopt het vaak, wanneer je door het leven gaat. Zo draait het vaak, zolang de storm je koers bepaalt. Je weet voortaan, het leven is helaas niet altijd feest. Daar sta je dan, een moeder die haar kinderen niet verzorgen kan. Haar centen moet verdienen aan de man. Daar sta je dan, wat moet je dan? Wanneer het leven tegenzit, wat doe je dan? Als alles wat je lief hebt je ontglipt, oh wat voel je dan? Zo gaat het soms, wanneer je moeilijk sorry zegt. Zo draait het soms, zolang je schuld bij anderen legt. Dan is het raar en sta je in een ogenblik alleen. Zo loopt het vaak, wanneer je door het leven gaat. Zo draait het vaak, zolang de storm je koers bepaalt. Je weet voortaan, het leven is helaas niet altijd feest. Zijn er overeenkomsten tussen het kappersvak en het artiestenvak? Als je het vak zoals ik het uitoefen als muzikant doet wel, dan is het gewoon puur creëren. Je maakt van niets maak je iets en dat is met muziek natuurlijk ook zo. Je hebt een idee, dat ga je ontwikkelen, dan haal je die bij, dan haal je die bij, zo komt je productie tot stand. Ik denk dat daar wel een parallel in zit. En uiteindelijk, als je product klaar is en men vindt het mooi, ja, dat zal dan toch wel een beetje de pleaser in mij zijn. Daar vaar ik wel, dat vind ik prettig, ja. Is een eigen bedrijf als een kapperszaak eigenlijk wel te combineren met het artiestenvak? We hebben voorheen ook een kapsalon gehad en daar zijn we failliet gegaan na 8 jaar. En dat was niet te combineren. Dan had ik 100 klussen per jaar, fulltime werken, een heel druk bedrijf. We zijn allebei geen managers, we zijn allebei creatievelingen. Dat is niet goed gegaan en dat heeft ook mee te maken dat je gewoon constant met 2 benen in 2 werelden staat. En daar had ik ook geen zin meer in, dat werkt niet. We hebben nu samen goede afspraken kunnen maken en ja, dat gaat in de toekomst wel beter. Ja. Want wat heb je daaruit geleerd, uit die vorige kapsalon? Nou ja, hoe je het nu niet weer moet doen? Nou, dat je gewoon heel goed van tevoren moet bedenken, als je ergens aan begint, wat dat voor consequenties heeft. Het is niet alleen maar het zingen op de bühne of het knippen in de zaak, maar er zijn nog zoveel dingen die daar omheen moeten gebeuren binnen een bepaald tijdsbestek. Ja, daar moet je gewoon tijd voor hebben. Dat moet je ook gewoon doen. En ja, als dat gewoon begint te wringen, dan, en dat komt natuurlijk niet van de ene op de andere dag, dat groeit langzaam, zo'n proces. Ja. Maar dan komt er wel een dag dat alles in één keer gaat klappen. En dan denk je van, daarna heb je alle tijd om erover na te denken
hoe het nou in de toekomst wel zou gaan moeten. Dan ben je ook wel een beetje een man van een grote bek en een klein hartje. Je hoort altijd van mensen met een grote mond dat die in hun hart misschien wel heel onzeker zijn. Hoe is dat bij jou? Nou, het wordt wel wat beter moet ik zeggen, gezien de leeftijd denk ik. Maar in het verleden was het echt wel een kwelling hoor. Dat je gewoon keihard staat te knallen op de bühne en terwijl je bezig bent gewoon, doe ik het wel goed, kan ik het allemaal wel. Dat zit gewoon in mij, dat hele onzekere. En weet je, aan de andere kant heeft het ook wel weer iets naïefs, wat onschuldigs, wat ook wel weer lief maakt. Maar het is, als je in dit vak zit, zeker geen handige eigenschap. Per jaar is er feest in de straat. Drinken en dansen, je weet hoe dat gaat. De mensen zijn vrolijk, de mensen zijn blij. Ik vind je leuk, wat vind jij dan van mij? Ik heb je gesproken, dat was vorig jaar. Jij wilde dansen, maar ik was met haar. Dat was vorig jaar, dus geef het me maar. Als ik je zoen, als ik je aanraak. Laat mijn hart op hol worden, mijn benen zwaar. Als ik je zoen, als ik je aanraak. Slaap mijn hart op hol en doe ik raar. Als ik je zoen en jij me aankijkt, voel ik dat jouw liefde tot de hemel reikt. Als ik je zoen en jij me aankijkt, voel ik mij de koning te rijk. Wie had gedacht dat het ooit zo zou gaan? Wij samen dansend, je lacht zo spontaan. Je pakt met je ogen me helemaal in. Ga nou niet verder, van jou krijg ik zin. Zin om te zoenen, ja ook vorig jaar. Jij wilde dansen, maar ik was met haar. Dat was vorig jaar, dus geef het me maar. Als ik je zoen, als ik je aanraak. Slaap mijn hart op hol, worden mijn benen zwaar. Als ik je zoen, als ik je aanraak. Slaap mijn hart op hol en doe ik raar. Als ik je zoen en jij me aankijkt, voel ik dat jouw liefde tot de hemel reikt. Als ik je zoen en jij me aankijkt, voel ik mij de koning te rijk. Ik wil jou, ik wil jou. Als ik je zoen, slaat mijn hart op hol en doe ik. Ik wil jou, ik wil jou. Als ik je zoen, voel ik dat je liefde tot de hemel reikt. Ik wil jou alleen. Als ik je zoen, als ik je aanraak. Slaat mijn hart op hol, worden mijn benen zwaar. Als ik je zoen, als ik je aanraak. Slaat mijn hart op hol en doe ik raar. Als ik je zoen en jij me aankijkt, voel ik dat jouw liefde tot de hemel reikt. Als ik je zoen en jij me aankijkt, voel ik mij de koning te rijk. Michael, de man van Jeffrey. Thuis en op de zaak, altijd samen. Loopt Jeffrey ook altijd te zingen? Nee. Nee, zul je wel van denken, maar nee, dat doet hij niet. Maar als hij zingt, dan doet hij het ook goed. Maar niet altijd, nee. Hoe is jullie samenwerking hier in de kapsalon? Nou ja, dat gaat eigenlijk goed. Dat gaat eigenlijk gewoon vanzelf. Ik doe mijn ding en hij doet zijn ding. En ja, gek genoeg gaat dat heel goed. Gaat dat goed? Word je wel eens helemaal gek van? Ja. Maar het duurt nooit lang, maar dat word ik wel eens, ja. Ja, bijvoorbeeld, wat gebeurt er dan? Nou, hij is nogal van de grapjes. En die grapjes die ken ik natuurlijk. Door en door. Maar goed, die klanten dus niet. Dus dan gooit hij hem erin. En dan denk ik, oh, daar gaan we weer. Zo, dus die grapjes hoor ik heel vaak op een dag. Maar goed, ik moet meestal 1 keer moet ik wel lachen. Maar dat is het eigenlijk. In de kapsalon, dan moet hij 's avonds vaak nog weg voor optredens. Is er een beetje te leven met een artiest als Jeffrey Cuypers? Jawel, jawel. Ik hou het al 16 jaar vol. Nee, jawel.
Nee, maar dat vormt zichzelf ook wel eigenlijk. Dus in de loop der jaren heeft zichzelf dat wel gevormd, hoe dat gaat. Dus dat loopt eigenlijk wel goed. Wat je zegt, wat je vindt, heeft van doen met wat je wordt geleerd als kind. Hoe je woont en waar vandaan, heeft van doen met waar je wiegje heeft gestaan. Wie je bent en wat je bent, heeft van doen met wie je moeder heeft bemind. Hoe je leeft en waar je staat, meestal een gevolg van op welk pad je gaat. Laat je nooit vertellen hoe je leven moet. Volg je eigen dromen, dat gaat altijd goed. Laat je nooit verleiden door de buitenkant. Alles wat je doet, heb je in eigen hand. Wat je zegt, wat je vindt, liefde maakt de meeste mensen steken blind. Hoe je kijkt en wat je voelt, de ene is een bitch, de ander veel te goed. Wie je bent en wat je drijft, heeft van doen met wat jij in de sterren schrijft. Hoe je droomt en wat je voelt, laat maar zien aan anderen wat je echt bedoelt. Laat je nooit vertellen hoe je leven moet. Volg je eigen dromen, dat gaat altijd goed. Laat je nooit verleiden door de buitenkant, want alles wat je doet, heb je in eigen hand. En wat jij zegt en wat jij vindt, heeft van doen met of je hart je wordt bemind. Hoe je het doet en wat jou maakt, heeft van doen met hoe je door het leven gaat.